dit stukje ga ik nog even niet in. En door dit bijna klaar. En dan pakken we de volgende. Dan moet er nog hekken omheen. Dus dan moet er van alles gebeuren. En waarom moest dit strieren krijgt omheen? Nou, dat is de voorkoming van dat als er al vallen wordt, dat je een beetje net in de hudde rond komen. Maar het is een veilig iets van de ridders. Dan ben je maar druk bezig. Het haast van alles onder de jerm. Wat bist je aan het doen? Ik ben de doeken aan het brengen naar de bocht. En bist je hier echt officieel aan het werk? Of dacht je van, nou, kom je maar even del om te zien of ik helpen kan? Om te kijken als ik je kon helpen. Je moest ik thuis zetten en hier thuis verdienen en ook een keer helpen. En het is prachtig mooi waar. Dus je moet ervan genieten. En mij en de ander dan wordt het een mooi feest, jongen. Wat vind je ervan dat Zanger Spektakel nou naar je Burgomtak komt? Jo Wemplak. Ja, inderdaad. Nou, het is uniek. Ik bedoel, ik ga een zoon met in Enschede, die appt wel even van geweldig. Dat Burgom zei in touw dat hij het won had. En nou, ze hebben ik zien leren om de rest van de wereld dat we het goed wan kennen.